Hoekschop voor de nummer 17, FC Eindhoven. In eigen huis tegen Jong FC Utrecht, de hekkensluiter. Mart Lieder is terug bij Eindhoven. Na 4 wedstrijden afwezigheid vanwege een blinde darmontsteking. Daar staat hij. En hij raakt die bal niet best. Maar daardoor gaat hij er wel in. Buiten bereik van Jong FC Utrecht keeper Tijmen Nijhuis. Het is een rare situatie. Uitverdedigen bij Jong FC Utrecht mislukt op dolkomische wijze. En dan is het Mart Lieder die zijn 21ste van het seizoen maakt. De topscorer van de Jupiler League met de 1-0. Hij zit er dus meteen weer lekker in. Dit is Jong FC Utrecht met een eerste poging van Lukili. Het schot is hard, maar het gaat net naast de goal van Thomas Hooibergs, de Belgische keeper van Eindhoven. Eindhoven dat weg is over de linkerkant met Kabangu, die ruim overschiet. Kabangu zegt wat, Lieder reageert daarop en de twee ploegenoten krijgen ruzie. Al is die kortstondig, daar worden even wat flinke woorden gezegd. Je ziet ook David Nascimento, de trainer van Eindhoven. Dat hier weer in de aanval gaat in de 27e minuut met rechtsback Rodney Klooster. Lieder kan er net niet bij, maar Kabangu wel. En daar valt de 2-0 in de 27e minuut. Elton Kabangu maakt hem bij de tweede paal. Opnieuw de Eindhovenaren. En dit is een spectaculaire omhaal van Lieder, maar doeltreffend is hij niet. Het regent lekker door. En Jong FC Utrecht met de hoekschop. En Venema met het laatste tikje. Eindhoven krijgt die bal niet weg. En Nick Venema met een aansluitingsdoelpunt. 8 minuten voor de rust. Kopballetje van aanvoerder Pijnenburg gaat er nog aan vooraf. En Venema is dan de afmaker. Eindhoven in de 43e minuut. Lieder probeert het en probeert het nog een keer. Maar tot 2 keer toe wordt die bal tegengehouden door Tijmen Nijhuis. Die doet dat uitstekend. Van heel dichtbij brengt hij tot 2 keer toe redding. Tweede helft, Kabango. De bal kan niet gepakt worden, maar dan is Lieder naar de grond gegaan. En geeft scheidsrechter Freek van Herk een strafschop aan Eindhoven. En geel voor Pijnenburg. En Lieder neemt die penalty zelf hard, laag, door het midden. En het is 3-1. Zijn tweede van de wedstrijd. Utrecht krijgt steeds meer moeite om het allemaal te belopen. Kabango, bal losgelaten door Tijmen Nijhuis. Maar hier volgt geen doelpunt uit. Lieder bij de cornervlag. Kabango met het hakje naar Lieder, die inmiddels weer de beste vrienden zijn. Die elkaar uitstekend kunnen vinden. Lieder en daar wordt de bal binnengeveegd door Thibaut Swinnen. De Belgische middenvelder met de 4-1. En Eindhoven heeft nog lang niet genoeg. El Hasnaoui. Doorgelopen en Lieder kan die bal heel gemakkelijk binnentikken, zijn derde maken. De 5-1 voor Eindhoven in het Jan Lauwersstadion. Hier gaat Malahi de 16 in. De bal wordt overgetikt door Hooibergs. Opnieuw Malahi. Malahi wil naar binnen gaan. Maar wordt aangetikt. En ook hier wordt een strafschop gegeven door Freek van Herk. Maar nu aan Jong FC Utrecht. Nick Venema achter de bal. Die scoorde al. De bal gekeerd door Hooibergs. Maar in tweede instantie alsnog Nick Venema met zijn tweede van de wedstrijd. 5-2. Een kwartier voor tijd. En Mart Lieder kwam terug, zag en overwon en maakte er 3.